Dit programma werd mede mogelijk gemaakt door Schakens Licht en Geluid, Reporterstore.nl, Monewanders, Steenouwerij, Laafhoveniers, Marlstone Music, Limburgseartiesten.com, Schrobbelair, Garagepoorten Limburg, Verishow Patricia Kremers Zuid-Nederland en cadeauwebshop Fries.nl. Ja, zondag 30 januari 2022. De finale van CMC Live 2022. Wat chic dat hier klaar zit. Nog nooit op zoveel kanalen, natuurlijk TV11, maar ook op Facebook, op de pagina van carnavalsmuziek.com en Al11 Alaaf. En we weten het nu niet, maar misschien zitten ze nu al in de bioscoop te kijken naar deze finale. Een speciale groet dan nog naar Rens Smeets. Ze zou normaal hier aanwezig zijn voor foto's te maken. Dan moet hij laatste jurken overslaan met Rens. Volgend jaar best ik gewoon weer hier erbij. De finale staat op het punt om los te barsten en de merk hier. Bij de lui in de studio, bij de lui van Schakens Licht en Geluid, maar ook bij de vrijwilligers van carnavalsmuziek.com. Dat weer al een paar dagen die vaste lavenskriebels veulen. De dagen hier naartoe en ook vanmorgen weer hebben dat gevoel weer. En we hebben ons uiterste best gedaan om dat gevoel openbjeug over te kunnen dragen met deze uitzending. We hebben een bomvolle finale waar van alles gaat gebeuren. En er is maar één man, die is er perfect doorheen kan loodsen. Een knappe, charmante vakman die dat heel goed kent. Onze presentator van vanavond, Bas Poels. Nou, en een knappe charmante. Jeroen, een beetje opletten wat je zegt tegenwoordig op een bühne. Hè? Want, maar dames en heren, ja, het is een beetje onwennig. Ik stond uiteindelijk weer op een podium. Ik heb er ontzettend veel zin in. En wat ik ook gezien heb, en dat heb je ook zeker gezien, Jeroen, op Facebook, wat mensen allemaal gedaan hebben om filmpjes te maken. Dus dit CMC Live editie 10 is het, hè? Het is de 10e editie. Het is de 10e editie, die leeft enorm in het Limburgse. En dat is wel erg gaaf om te zien. We hebben drie prijzen te vergeven. De covertrofee, we hebben natuurlijk de cliptrofee en de trofee voor origineel. En wie is daar een beetje in zijn werk gegaan? Daar kunnen we natuurlijk alleen maar de dame die erover gaat. En wie mist dat, Jeroen? De voorzitter van de jury. Dat bedoel ik. Chantal Verzundert. Chantal, kom er maar even mee. Dag Chantal. Dag Bas. We zagen net al, er zijn wat prijzen te verdelen, 3 zelfs. Wie is dat met de jurering gegaan? Nou, normaal gesproken, dan hebben ze een voorjury en die krijgen alle liedjes. En dit jaar worden dat een hele berg. En die beoordelen dan wie de 20 finalisten waren. En dan is er op het moment zelf, als er in de zaal een wedstrijd natuurlijk is, dan is er een hoofdjury en die gewoon die 20 finalisten weer beoordelen. Maar ja, dit jaar, alle maatregelen, dat kan niet. Dit is al super georganiseerd, want dit kan wel. Maar wat betekent dat voor de jurering? Die voorjury heeft dus in principe niet alleen de finalisten bepaald, maar ook de winnaar. Dus Bas, ik zie die een beetje verschrikt kijken. Doe had een ander draaiboek, hè? Nou, nee. Ja, Bas had een ander draaiboek, want daar staat namelijk niet de winnaar in. Nee, voor de eerste keer. Wij weten dat wel, want Bas is namelijk zelf als tekstschrijver betrokken bij de wedstrijd. Ja, dan zou het natuurlijk niet eerlijk zijn als hij al van tevoren wist wie won. Dus Wim weg, Bas. Ja, dat klopt. Ik weet geen alles van tevoren, maar bij deze vind ik dat wel hartstikke mooi. Maar die liedjes, en dan gaat het vooral om de covers en de originele. Want we hebben kunnen zien op Facebook dat de clip eigenlijk al gejureerd is, toch? Ja, dat klopt. Inderdaad, de cover en origineel. En ja, dat is die kerstdag, toes, laptop open, koptelefoon op, goed loesteren, ja, en jureren. En alles in een Excel-bestandje noteren. En dat gaat dan naar Peter en Jeroen. En die tellen alles bij elkaar op. En dan hebben we een winnaar. Oké, dan heb je in ieder geval hard gewerkt met de cursus. Ik denk dat het duidelijk is wie het in zijn werk gaat en dat we heel snel aan deze finale kunnen beginnen. Goed, dames en heren, we kunnen werkelijk aan deze editie van CMC Live beginnen. En dat doen we natuurlijk met de winnares van vorig jaar, en ze stiert er al klaar, Fiorenza. Vorig jaar won ze met het prachtige van Onger tot boven. En ik heb in september was het daar genoten van een geweldige show in Gulpen.
Ik zou zeggen, elk jaar weer, maar dat hebben ze al gezongen. Hè? Klopt, ja. Dat Klopt. hebben ze al gezongen. Ik heb zo de beker bezig. Ja, zeker. Ik moet er nu afstand van nemen natuurlijk. Ja, dat moest toch wel echt heen Ja, laten. helaas wel, ja. Vind ik wel Heb ze- jammer een beetje. Ja, Ja, sorry. Heb ze wel een beetje geloesterd naar al de no-liedjes die er meedoen? Jazeker. Ik heb de bekendmaking van de finalisten heb ik nauwlettend metgeluisterd en gekeken. Dus Ja. ik ben heel erg benieuwd dit jaar. Oké. Dus, Nou, we ik zijn draag ook hem heel met benieuwd. alle liefde over. Ja, we zijn heel benieuwd hoe dat de beker hergeeft. Ik mogen ze hem aan de rand van het podium neerzetten. En dan gaan we nog één keer, tenminste hier op de bühne, want dat liedje, daar gaan we nog, denk ik, dat gaan we nog heel dik huren. Maar we gaan genieten van onder tot boven van Fiorenza. Limburgs meidje, bij iedere bronsgroene vent, zit hij ergens van binnen, een eigen wie stukje, dat nooit echt gans bent. Want als het pikken gaat zakken, stiegt ons temperament. En dan neemt het bezit ons 5 dagen lang met. Op elk hart weer we 111%. Van onder tot boven, veel weer vastgelovend. Wie hierin begeleefd en het geluk wordt verspreid. Raak je niet goed gedorst, nooit doet je volle borst. Als nummer 1 in het geluksklassement. Van onder tot boven, beleef weer een ovend. Geef ze dich over, dan raakt ze geheid. 5 dagen niet klaargeschmierd, afversierd, goed gevierd. Van onder tot boven, beleef weer dit moment. Dus jij was een goeie rijden. Een stuk of 11 voor mijn hart. Maar vastelovend niet vieren, dat kind ze vergeten jong, voor geen miljard. Al liep 10 haven in Venray, overal lopen die hard. Vanaf Zuid tot in Noord, jo in het gans dierbaar oord, stoppen massaal ieder jaar weer kloor aan de stad. Want van onder tot boven, veel weer vastelovend. Wie heel in begeleefd en het geluk wordt verspreid. Raak je niet goed gedorst, nooit doet je volle borst. Als nummer 1 in het geluksklassement. Van onder tot boven, beleef weer de novend. Geef ze dich over, dan raakt ze geheid. 5 dagen niet klaargeschmierd, afversierd, goed gevierd. Van onder tot boven, beleef weer dit moment. Het maakt geen snaar, zoet, beste best. Als dit in toes is, geldt beslist. Van onder tot boven, veel weer vastelovend. Wie heel in begeleefd en het geluk wordt verspreid. Raak je niet uitgedorst, nooit doet je volle borst. Als nummer 1 in het geluksklassement. Van onder tot boven, beleef weer de novend. Geef ze dich over, dan raakt ze geheid. 4 dagen niet klaargeschmierd, afversierd, goed gevierd. Van onder tot boven, beleef weer dit moment.
Dankjewel, Fiorenza. Dat was het prachtige van onder tot boven van Fiorenza, winnares van 2021 in de categorie origineel. En voordat we verder gaan met alle andere originele, gaan we natuurlijk eerst ook luisteren naar 3 covers. En dan gaan we als eerste naar Gebroek. Want daar komen elke keer weer toch een hoop liedjes uit de vastenavondklus van der Dustin. Sinds 2009 staat hij op een planken en heeft de naam gemaakt bij het KVL, TVK en het LVK. Ondanks zijn drukke artiestenbestaan heeft hij gelukkig ook nog even tijd voor wat ontspanning. Hij trekt dan zijn zwembox aan en hij gaat richting Klummen. Veel gaan genieten met de tekst van Bob Heugen en muziek van Brian Stelte van der Dustin met Zwemmen in Klummen. S'overs laat in de nacht. Neem eens kind, kriegen ik bis helemaal van mee. En is er een leuk feestje, dan voel ik me verplicht. Ik ga zwemmen met die glummen. Kijk in die ogen, kan ik niet benummen. Ik ga zwemmen, door nooit mijn hummen. Mijn gedachten zijn niet uit de gummen. Zinnig leven me geweer, want ik kan dich niet vergeten. Hetzelfde dom weer nog een keer. Ik ga zwemmen met die glummen. Kijk in die ogen, kan ik niet benummen. Ik ga zwemmen, door nooit mijn hummen. Mijn gedachten zijn niet uit de gummen. We kan die lammen lekker atten, gewoon een pilsje pakken. Zet me wat te kakken, een niveau kan niet meer zakken. Ik heb al mijn zwemdiploma's, ik zeg het echt niet zomaar. Kom maar op, goed, en waarop me nooit homa. Kon ik zwemmen hier in Klummen, maar er is geen niksje zwemmen. Stoor hier, zonder hummen. Dik is helemaal met typen en ik los me zo geneten. Duikbril op en verduiken in het diepe. Ik ga zwemmen, met die glummen. Kijk in die ogen, kan ik niet benummen. Ik ga zwemmen. Zijn niet uit de gummen. Wow, wow, wow. En 3, 2, 1. Ik ga zwemmen met die glummen. Kijk in die ogen, kan ik niet benummen. Ik ga zwemmen, door nooit mijn hummen. Mijn gedachten zijn niet uit de gummen. Dankjewel. Ja, dames en heren, wat moeten we nog over deze 2 mannen zeggen? Jos en Pierre, oftewel de Knuppelen, zijn een begrip in Limburg. Met een filmpjes hebben ze eerst via TV Limburg en later via Knuppel TV de humor in de huiskamer gebracht. Van bloembollen tot een groot huwelijk, ik snap je er helemaal niks van. Uitkomend voor Else, met de tekst van Jos Hans en de muziek van Frank Galan. De Knuppelen met Tati, Tati, Tattoo. Tati, tati, tattoo, mijn tante Tru, die wil zo graag een tatoeage. Tati, tati, tattoo, gaat nog op tijd, dat deed dat zelf in zijn garage. Tati, tati, tattoo, op een arm, of op een been, of op de botsen. En deed ik echt geen pijn, een beetje jeugd.
jeugdmachine, du mocht zich niet aankratsen. Wilst je een leeuw, of een kameel, of een kanarie? Of liever een hart, een kat zonder start, dat geeft allemaal. Ik maak dich al, van groot tot klein, in alle kleuren. En geef dich garantie tot de deur. Tattoo, tattoo, tati, tati, tattoo. Mijn tante Tru, die wil zo graag een tatoeage. Tati, tati, tattoo, kanon op tijd, dat deed dat zelf in zijn garage. Tati, tati, tattoo, op een arm, of op een been, of op de botsen. Het deed zich echt geen pijn, een beetje jeugdmachine, du mocht zich niet eraan kratsen. Zeg, heet dat machine, ik wil een knie op een van mijn borsten. En Geer met zijn snoet, precies op mijn toet, dat lukt niet toch wel. Met wel lang tijd en in zijn ei een flinke wortel. Het is nu geen tattoo, maar een toetoe, toetoe, toetoe. Tati, tati, tattoo, mijn tante Tru, die wil zo graag een tatoeage. Tati, tati, tattoo, kanon op tijd, dat deed dat zelf in zijn garage. Tati, tati, tattoo, op een arm, of op een been, of op de batsen. Het deed zich echt geen pijn, een beetje jeugdmachine, du mocht zich niet aan kratsen. Tati, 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 tattoo. Mijn tante Tru, die wil zo graag een tatoeage. Tati, tati, tattoo, kanon op tijd, dat deed dat zelf in zijn garage. Tati, tati, tattoo, op een arm, of op een been, of op de batsen. Het deed zich echt geen pijn, een beetje jeugdmachine, du mocht zich niet aan kratsen. Hey, vrouwlu, opgelet. Want nou gaan we naar Ransel. In de clip die inmiddels 7000 keer is bekeken, heb je kunnen zien dat deze mannen niet vies zijn van een pilsje. Ze lieten zichzelf uitbetalen in het gerstenaad, want het opnemen van een clip levert je bij het Ransdaler Hufke een vaat beer op. De mannen gaan het nummer brengen, Het is nooit te laat, geschreven door Sandro, met de muziek van P. Willems. Hij is in de Randstaler. Süß an Ederei, Geselligkeit voorop, de stimmung die is op. En als voor Polonaise lopen achterij, nu hou ik vast, want hier kan het refrein. Het is nooit te laat voor het beste kameraad, voor het tegenaan. Verlassen reis, dus wie vaak nog een van de zaak. Het is nog de vreugd, want we zijn nog lang niet meer los, maar lekker gewoon. Hier feesten nog, voor aan het kraaien van de
ei of friet met een kroket. Maar nu zijn vier nog even hier en dat is geen geheim. We zingen van vergut nog niet naar hij. Vergut nog niet naar hij. Nog lang niet, nog lang niet. Het is nooit te laat voor het pils, dit kameraad vergut er tegenaan. Verrassen Gijs, dus wie vaak nog een van de zaak. Het is nog op de vreugd, want we zijn nog lang niet meer naar ons maar lekker gewoon. Vier feesten hoog, voor aan het kraaien van de haan. Ja, lekker hoog, voor aan het kraaien van de haan. Het is nog te laat voor het beste kameraad, we zijn nog tegenaan. Verrassen Gijs, dus wie vaak nog een van de zaak. Er is nog op de vreugd, want we zijn nog lang niet meer los, maar lekker gewoon. Vier feesten hoog, voor aan het kraaien van de haan. Ja, lekker hoog, voor aan het kraaien van de haan. Dankjewel Ron Staler. Dat waren de covers en dan gaan we door met de originele. En dan gaan we starten in Wiert. Sinds 2017 maken Dennis en Martin onder de naam Deindanger vastenavondmuziek. Hun eerste 2 singles hadden nog een hoog beer en jalala gehalte. En daar is eigenlijk niks aan veranderd. Maar het hoogtepunt beleven ze toch wel in 2020. Toen was Dennis landheer bij de Scheupkes op Groenewoud in Wiert. Met uiteraard Martin aan zijn zijde als adjudant. Met de tekst en de muziek van Dennis zelf is hij Deindanger met Dat Zindervul. Zindervul, nee, ik ga je lopen nul. Ik raak de tel weer kwijt in de vaste nog in Piet. Dat Zindervul, nee, dat is geen flauwekul. Hier Limburg, hier hetzelfde. De tel kwijt voor de 11e. Ook al heb je geen benul, het lieve de vul. Kunt van de Joekskapel voorbij met al die treuters in de ree. En denk je dat Zindervul, met een schoenman moet je 5 minuten kroepen naar voorbij. En denk je dat Zindervul, weet hier naar je, geen vingers meer. Wat moet ik mijn leven hier? Dat Zindervul, nee, niet ga ik geflopen nul. Ik raak de tel weer kwijt in de vaste of in Piet. Dat Zindervul, nee, dat is geen flauwekul. Hier Limburg, hier hetzelfde. De tel kwijt voor de 11e. Ook al heb je geen benul, het lieve de vul. Als dan mijn pakje net dit joch stond voor de spiegel ons te spoor. En denk je dat Zindervul, belt je vrouw dan nog een op en vrucht weer vul. Hij hier erop en ziet ze dat Zindervul, weet hier naar je, geen vingers meer. Wat moet ik mijn leven hier? Dat Zindervul, nee, ik ga ik geflopen nul. Ik raak de tel weer kwijt in de vaste rol in Piet. Dat Zindervul, nee, dat is geen flauwekul. Hier Limburg, hier hetzelfde. De tel kwijt voor de 11e. Ook al heb je geen benul, het lieve de vul. Trek dan mijn tekstje uit met al het beer nog in de mond. Hier plotseling een hoop flauwekul. Uit alle gaten vet ligt de confetti op de grond. Miljard, wat is dat vul? Dat Zindervul, nee, ik ga je geflopen nul. Ik raak de tel weer kwijt in de vaste of in die. Dat Zindervul, nee, dat is geen flauwekul. Hier Limburg, hier hetzelfde. De tel kwijt voor de 11e. Ook al heb je geen benul, het lieve de vul. Dat Zindervul, nee, ik ga je geflopen nul. Ik raak de tel weer kwijt in de vaste of in die. Dat Zindervul,
Dankjewel, Dijndanger. Merci. Goed gedaan. We komen in het Gangmakersriek en daar was het op social media even stil rondom deze mannen. Hij je te maken met al die tuutjes beer van vorig jaar die nog in de koelkast stonden. Eén ding is zeker, ze hebben zich hervangen, want de viltjes werden weer naadgemaakt. Blijft het bij de onnuzel nate viltjes vast een ovenprijs of gaan ze er toch bij CMC Live met een prijs vandoor? Uitkomend verhaal met de tekst en muziek van David Peters. Shup Oos met We maken de viltjes naad. Goedemiddag Limburg, toch allemaal met z'n allen. Nou, nooit het nat gemaakt, maar hoe is het toch graag? Wij krijgen een beker als bewijs. Wij wonen op het matinee in ons eigen stamcafé. De onnuzel na de viltjes vastelovensvries. Want wij maken de viltjes na het ganse vastelovenland. En al iedere snoep stijden buffet bekant weer blank. Wij maken de viltjes naar en de vloer van deze café is nog 4 dagen vastelovend. Eine berg papier-maché is nog 4 dagen vastelovend. Eine berg papier-maché. Ja la la, hey, hey, ja la la, hey, hey, ja la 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 la. Ja la la, hey, hey, ja la la, hey, hey, ja la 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 la. Toen kom weer op tournee, hij zou het trofee met van koek naar koek en als bewijs. De kastelein legt viltjes neer en we winnen hem steeds weer. De onnuzel na de viltjes vastelovensvries. Want wij maken de viltjes na het ganse vastelovendland. Nog iedere snoep schijnt het buffet bekant weer blank. Wij maken de viltjes na en de vloer van deze café is nog 4 dagen vastelovend. Eine berg papier-maché is nog 4 dagen vastelovend. Eine berg papier-maché. Volgend jaar gaan wij proberen deze prijs te prolongeren. En winnen we hem niet, dat is ook best. Dan hebben we toch samen fijn ons dorsgeles. We maken de viltjes na het ganse vastelovend land. Nog iedere snoep snijdt het buffet bekans weer blank. Wij maken de viltjes na en de vloer van deze café is nog 4 dagen vastelovend. Eine berg papier-maché is nog 4 dagen vastelovend. Eine berg papier-maché. Ja la la, hey, hey, ja la la, hey, hey, ja la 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 la. Ja la la, hey, hey, ja la la, hey, hey, ja la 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 la. Ja la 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 la, ja la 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 la. Hey! Limburg, dankjewel. Fijne vastelovend. En nou de viltjes naadmaken, jongens. Ja. Dankjewel, Shup Oos. Van de gangmakers gaan we naar het Plakkeriek, oftewel naar Grubbevors. Het dorp waar het bekend staat om de gekke maandag. Of werd het voor Sandra hier vandaag een gekke zondag. En staat ze straks met de eerste prijs. Ze gaat zingen over het mooiste wat er is. En dan weten we allemaal waarover het gaat. Met al een finale plek hier op CMC en een halve finale plek LVK werd het misschien nog wel schoner. De tekst en muziek is geschreven door Thijs Meeuwis. Hij is Sandra met het mooiste wat er is. Door stijgen dan samen te genieten van muziek. Ermen en verstrengeld vast een overs publiek. Het lied dat werd gespeeld, niks speciaal voor ons gemaakt. De zanger duidt zijn kunstje, maar ik voel me echt geraakt. Hey met de
heen. Een leefde ongekend. Dit is het mooiste wat er is, met geen pen te beschrijven. Het mooiste wat er is, zo moet het altijd blijven. En ik te dien en dichter mee, met vasten oven samen zien. Zo stijgt ze dan samen te genieten aan de touw. Als gedachten zijn verstrengeld, vasten ovens gestaan. Samen doen we proosten met de mensen in ons heen. Eerder afzien glazen, we zingen al te geel. Hey, met dicht te zien, hey, op dit moment. Vergeet alles om ons heen. Een leven ongekend. Dit is het mooiste wat er is, met geen pen te beschrijven. Het mooiste wat er is, zo moet het altijd blijven. En ik te dien en dichter mee, met vasten oven samen zien. Dit is het mooiste wat er is, met geen pen te beschrijven. Het mooiste wat er is, zo moet het altijd blijven. En ik te dien en dichter mee, met vasten oven samen zien. En ik te dien en dichter mee, met vasten oven samen zien. Dankjewel Sandra. Met het mooiste wat er is. We gaan even naar de reclame en dan zijn we zo weer bij je terug. Dit programma werd mede mogelijk gemaakt door Schakens Licht en Geluid, Reporterstore.nl, Monewanders, Steenouwerij, Laafoveniers, Marlstone Music, Limburgseartiesten.com, Schrobbelair, Garagepoorten Limburg, Verishow Patricia Kremers Zuid-Nederland en cadeauwebshop Fries.nl. Ja, en dan zijn we weer terug. Of dat je nou wilt of niet, deze veelzijdige zangroet Herkenbos komt altijd weer voorbij gereden rond je kust. Maar ook in de zomer laat je zich op een muzikale manier huren. Veert je de zomer met zijn chat. De winter van 2022 is in ieder geval zeer succesvol. Een halve finale LVK en natuurlijk een finale plek. De tekst is afkomstig van Quirine van Halen en Job van Hoof. En de lesgenoemde zorgen ook voor de muziek. Hier is Patrick Roger met Stel ik eens voor. Toen de vastelavond hier nog niet bestond, was er een wiese minst de kozon. Wat zou het schon zijn als voor ons is mochten schminken? Wat zou het schon zijn om een paraklank te klinken? Maar mensen zeiden zit ik het maar goed te koop. Toen best ze niet gans getikt, werd ik de kop besteed goed stik. Maar toen deed er nog een schupje bovenop. Stel die eens voor dat iedereen zich ging verkleien. Stel niet voor alleen maar zo'n beetje vrijen. Stel ik eens voor als Limburg moeten zinnen. Dat moet toch lukken, dat moet kunnen. Stel ik eens voor alleen maar lachen, feest de goeie zin. Ik weet het zeker. Dat
vastelovend net pas was begon. Zij de minst had het nog heel veel gekke kost. Dus minder winst om over de cup te kunnen lopen. Een half uur in de rie om beer te kunnen kopen. Maar mensen zei je geloof maar niet dat het gebeurt. Doe dus wat af en een ballon. Die sports niet richtig idioot. Zo het maf, het beveer nog nooit gehoord. Stel die eens voor dat iedereen zich ging verkleien. Stel niet voor alleen maar schone plezier vrijen. Stel ik eens voor gans in de goede zinnen. Het moet toch lukken, het moet kunnen. Stel ik eens voor alleen maar lachen, feest de goede zin. Ik weet het zeker, dat dat de Limburg is. Is dat zo gegangen? En eerder jaar kwamen meer mensen bij hem hangen. En nu zitten weer ieders boodschap door. Dus zingen weer allemaal in koor. Kom de Marie, we gaan ons 3 dagen lang verkleien. Kom de Bie, weer gaan schone pleitjes rijden. Kom de Marie, we zien gaan goed te zinnen. En zeg nu zelf, het moet toch keren. Kom de Bie, hier is het niet, we hebben goeie zin. Wat is het dan weer? Het heeft er in begin. Dankjewel, Patrick. We blijven in Midden-Limburg en komen dan uit in Zusteren. Vorig jaar stond ze nog hoogzwanger op de bühne, maar dat is inmiddels veranderd. Want in mei van het afgelopen jaar wordt Dante geboren. En die heeft toch maar schoen in de finale van CMC Live in het boek van Mam meegemaakt. Deze dame heeft ondanks alles niet stilgezeten. Want zoals ze zelf ziet en zingt, the show must go on. Met de tekst en muziek van Frans Hermans is Heverig Gwen met Mijn hart met vastenavond. Hey vrijgezel, het is vrijgezellig, met vastelavond, zo voor vriend. Maar vastelavond, vieren we samen en niet alleen, dus kom eens hier. En houd me vast, kijk in mijn ogen, veel wat ik voel, denk niet lang na. Want hand in hand, veel dan samen, het was het eerste van het jaar. Ik geef ik mijn hart, net vastelavond, ik geef ik mijn hart, 3 dagen lang. Ik geef ik mijn hart, met vastelavond, dan op is ze vrij, dus best maar niet bang. Zondag kreeg ze nog een handje, op maandag kusje, op de wang. Op dinsdag dan, die eerste muurke, want ja, dan ken weer ons al lang. Op dinsdagavond, zo vlak voor 12, hij laatste knuffel, dan moet ik gaan. De zuurste taxi, nog vertrekken, maar op de stoep ligt mijn schoon. Ik geef ik mijn hart, net vastelavond, ik geef ik mijn hart, 3 dagen lang. Ik geef ik mijn hart, met vastelavond, dan op is ze vrij, dus best maar niet bang. Na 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 na, na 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 na, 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 na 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 na, na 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 na. Maar wat hoor ik nu? Wordt van die lippen, verstaan het niet goed. Zeg het nog eens, wil dat ik blijf, ook nog vastelavond. Bist du dan toch echt mijn prins? Ik geef ik mijn hart, met vastelavond. Ik geef ik mijn hart, best maar niet bang. Ik geef ik mijn hart, met vastelavond. Ik geef ik mijn hart, mijn leven lang. Ik geef ik mijn hart, met
Dankjewel, Gwen. We gaan voor de tweede keer naar Wiert. Want Wiert staat weer helemaal op een kaart wat betreft je vaste avondliedjes. Mark Gruithuizen, oftewel De Gruit, is een van die zangers die afgelopen jaren wereldberoemd is geworden in de Vlaaienstad. En hij doet het niet met de Franse slaag, want Mark en Halfwerk schreef dat maar op een boek. Hij neemt zich mee in de Franse sferen. Met de tekst en muziek van Ton Wolter is hij Mark Gruithuizen met Bonjour. Het Franse boer de boeken heel schoon goed geleerd. Ik dacht dat boer klinkt in het blad ook zeker niet verkeerd. Iedereen die snapt wat ik bedoel. Want als Limburg is net Frans, dus laat je boel de meer de boel. Wij gaan bonjour, bonjour, rondom de kerk toeren in het plein, in de café. Wij gaan bonjour. Franse zon tot eindelijk FVP. De rust, de camping en de zee komt hier in Montpellier. En ben ik weer op weg naar huis, dan denk ik alweer nog. Wat doe ik dit jaar aan die gekke daagse zo weer door? Als hier de zege Limburg op de kop. Bestel me 11 glazen bier en drink de hele boel mee op. Rondom de kerk toeren in het plein, in de café. Wij gaan bonjour, bonjour, 3 dagen op volle toeren met een vol portemonnee. Ja, dat is hoe ik het hele jaar bespaar. En op het werk hoop ik ben de weg van au revoir. Bonjour en ik zeg wie tegen is daar. Vastelovend veer ik doet, met de Franse slaag. Vastelovend veer ik doet, met de Franse slaag. Hey! Dankjewel, De Gruit. Van midden gaan we weer naar Noord-Limburg en wel naar de Graashoek. Deze dame giet wie in de trein, pas 30 jaar geworden en weer een finale plek bij CMC Live. Oerts begonnen met haar vader als het duo Greunzeep op een liedjesavond in Graashoek. Door heel ze uiteindelijk plankenkoorts en over, maar er is weinig meer van te merken. In 2022 stond ze ook al in de finale met de Allersjonste Dag. Of het vandaag ook weer zo'n goede dag werd, we gaan het zien. De tekst en muziek is van Mark van Mullenkom. Shirley met een tentje erbij. Schakelé! Het leven luidt dan meug is weggetoverd. Niks is te lang te laat, het snel of niet. Het einde nog oké, het is veroverd. Dit is de niet kapotte kriegetiet. Het gaas erop, we kakken angers in. Stuurt er met ons mij nou dat het kind. Oh, schakelen. We zitten samen.
zetten samen een tentje erbij. De vastenavondstrein zuigt iedereen bij. Even sneller wat gewoon, zoek het op, zoek het op. Dus geef er een tentje bij. We mochten nu de lange veetje tappen. De vloer die moet ik raken van plezier. Het is vrijdag toch een tijd om te verslappen. Een atje hup en zet dat glas maar neer. Lot zien die hele stemming wordt gemaakt. Als iedereen versnelling in het pakt. Schakelen. We zetten samen een tentje erbij. Wat voor een feest biedt dit, daar komen we heen. En niet te gooien, stonen, schukken erop. En alle goed gaan schreeuwers verlegen ons op. We zetten samen een tentje erbij. De vastenavondstrein zuigt iedereen bij. Even sneller lot gewoon, zoek het op, zoek het op. Dus geef er een tentje bij. De achterste erop in een salop. Hey, mocht deze vastenavondschak voorop. Draaien. La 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 la. We zetten samen een tentje erbij. Wat voor een feest biedt dit, daar komen we heen. De niet te gooien, stonen, schukken erop. En alle goed gaan schreeuwers verleggen ons op. We zetten samen een tentje erbij. De vastenavondstrein zuigt iedereen mij. Even sneller lot gewoon, zoek het op, zoek het op. Dus geef er een tentje bij. Even sneller lot gewoon, zoek het op, zoek het op. Vastenavond samen, hey. Hey. Dankjewel Shirley met achtergrond danser en danseressen. Deze twee mannen uit Boksem hebben nog steeds een 100% score wat betreft finale plekken bij CMC Alive. Vorig jaar kwamen nog de verkeerde kleiroutekast. En dit jaar werd het koffer van Bert opengedaan voor het concert van het leven. Volle gas en alles geven. De muziek is afkomstig van Pier. De tekst schreef hij samen met ondergetekendje. Hij is in vrug, Pier en Stuf met het concert van het leven. Zoals ze snel laten, de hebben nu weer de alsmaar zaten. En niet heel erg lang dan al, was bij ons niet genoeg door. Die het gloeien van de klokken, steeds in mijn stille trom betrokken. Maar Bert heet nog graag in sloop, dus geef die koffer nog eens op. En hij kiet je kastelein eens lachend aan. Zonder kapel gewoon echt vanzelf wel tegenaan. En dan springt er op de bar of op de vet. En dan griept dus in moment met zijn trompet. Volle gas, alles geven voor het concert van het leven. Die vaste lovensgang, de vaste lovend lang. Zoelbed, het beleven, het is het concert van zijn leven. Hij bloos het hoogste lied en strolde doen. Geniet! De dag daarna weer wie herboren, dan blozen zie hoe ik van de toren. Maar nog de nooit over het eten dip, blist de kapel weer alle grip. Bert is uit het en gebeuren, maar wilt er vast
van eeuwigheid versnipperd veel. Het is een beeld dat werd toch helemaal niet wild. En de springt er op de bar of het buffet. En dan griept er zijn moment met zijn trompet. Volle gas, alles geven voor het concert van het leven. Die vaste lovensklank, de vaste lovenslang. Zoedelbert, het beleven, het is het concert van zijn leven. Hij bloos het hoogste lied en straalde doet. Geniet! Volle gas, alles geven voor het concert van het leven. Die vaste lovensklank, de vaste lovenklank. Zoedelbert, het beleven, het is het concert van zijn leven. Hij bloos het hoogste lied en straalde doet. En straalde doet. Hij straalde doet. Geniet! Dank u wel. Hey! Dankjewel mannen. Vegon van Boksem naar Maastricht. Al bijna 20 jaar zijn Dorry en Marianne actief in het vastenovenswereldje. En met veel succes. Zo wonnen ze bijvoorbeeld 2 jaar geleden bij CMC Live de covertrofee met overal confetti. En de dames liggen dit jaar ook bij iedereen op het tafel. Want ze verschenen op de Maastrichter vastenovenpuzzel. Met nog gewoon eerst de benen in de lucht, oftewel de putjes. Hier zijn ze terug, Duo XL. Goei, die putjes in de lucht, vliegen lekker uit de bocht. Blijf dan niet zo stom, laat die knoe in schoon. En veer, hou ik niet op, dans het en zit op de kop. Veer, kom op en door, en minstens tot 1 oor. Dat is zo goed, zo goed. Wie het wordt, voor en achter het buffet, iedereen die spreekt nog net. En veer komt daar achteraan. Als het leedje is gedood, lieve veer en ik niet stond. En kom weer van ver of aan. Voor alle druimers die stil blijven staan en zelfs de vrucht naar huis toe gaan. Voor alle roeie blonde, brood of dries, voor mopperkonten of gaat eigenwijs. En alle de genieten die gewoon door de gang, dat dit gaat ons geen pijn. Goei, die putjes in de lucht, vliegen lekker uit de bocht. Blijf dan niet zo stom, laat die knoe in schoon. En veer, hou ik niet op, kans de tent staat op de kop. Veer komt op en door, en minstens tot 1 oor. Dat is zo goed, zo goed. Wie het wordt, voor en achter het buffet, iedereen die spreekt nog net. En veer komt daar achteraan. Als het leedje is gedood, lieve veer en ik niet stond. En kom weer van ver of aan. Voor iedereen die nu nog nuchter is, doet met aan hupste niks gemis. Bist du gewoon of chic of artistiek, en dan vindt alles maar
We zitten inmiddels in Venlo en komen dan uit bij een zanger die ook over de grens zijn kwaliteiten laat huren. Overal treedt je op, maar het doet meer dan alleen zingen. Je neemt ook liedjes op en geniet, als ik zie op zijn Facebookpagina, van heel veel wat met voetballen te maken heeft. Maar er is één ding wat hij het gemist en dat is natuurlijk de vastenovens. Samen met Mirte van Dijk schreef hij de tekst en Mirte was ook verantwoordelijk voor de muziek. Hier is terug Marco Vaassen met Vastenovens. Heb dich gemist. Wij hebben door lang opgewacht, zoveel aan de tijd gedacht. En in gedachten was ik alweer door. Maar in die was nog niet klaar. Wij moesten dich missen, dat deed ons zo pijn. Zo fijn weer samen te zien. We gaan weer op moed, dich en ik. Een kleurje op de snoet, dich en ik. Het bekske is aan, we stonden weer vooraan. De bliefs wie ze was, wie ze wist. Vastenlovend, ik heb dich gemist. Wie komt er weer op voet, dich en ik. Wie sterft het allerlaatste liedje dan weer is. Geloof. Kun op toch dit recht door de stroot. Als ik weer een klein drukje loop. Verliefd op de dier van het jaar. Ben zo blij, want ik ben weer door. Wie moesten dich missen, dat deed ons zo pijn. Zo fijn, we weer samen te zien. Wie gaat er weer op voet, ik en ik. Een kleurje op de snoet, ik en ik. Het bekske is aan, wie stond weer vooraan. De bliefs wie ze was, wie ze wist. Vastelovend, ik heb dich gemist. Wie komt er weer op voet, dich en ik. Wie sterft het allerlaatste liedje dan weer is. Geloof. Want wat hebben we gemist, wij dan nimmer wie het is. En die staat te vieren samen met dich. Waarom is het toch weer één? En dan voel ik me zo vrij. Wil die dag weer leven samen met dich. Wie gaat er weer op voet, ik en ik. Wie sterft het allerlaatste liedje dan weer is. Geloof. Dankjewel Marco. Dan gaan we weer even naar de reclame en zien we zo weer bij je terug. Dit programma werd mede mogelijk gemaakt door Schakens Licht en Geluid, Reporterstore.nl, Monewanders, Steenouwerij, Laafhoveniers, Marlstone Music, Limburgseartiesten.com, Schrobbelair, Garagepoorten Limburg, Verishow Patricia Kremers Zuid-Nederland en cadeauwebshop Fries.nl. En dan stond ik hier met Martijn de Jong, ook een van die juryleden die tijdens de kerst al die liedjes heeft zitten luisteren.
Je zult je niet verveeld hebben, Martijn. Er was genoeg te doen en dat is ideaal in de kerstvakantie wat dat betreft. Altijd spannend om te doen Ja. en een eer om te mogen doen. En er zitten heel veel goede nummers bij, zeker dit jaar moet ik zeggen. Oké, en dan kreeg je de hele liedjes. Het waren er bijna 80, hè, van 80 liedjes. Wie gooi je aan beginnen? Want ik snap als je de eerste guurtje, je staat meteen er een maatstaf of gooi je weer terug? Of wie doe je dat? Nee, ja, tenminste, ik kan eigenlijk alleen voor mezelf spreken. Maar ik let eigenlijk met name op een aantal punten. En dat is, zit de melodie goed in elkaar? Kan ze het goed meezingen? Blijft het hangen? Zit de tekst goed in elkaar? Is het een Vastenovens thema? Is het herkenbaar? Ja, dat zien een aantal dingetjes, er zien er nog wel meer, maar dat zien een aantal dingetjes was op les. En dat begint eigenlijk bij de eerste nummer. De staat gewoon bij de eerste nummer en dan luisteren ze allemaal af. En dan, per nummer krijg ze een soort van puntentelling. En dan komt ze op een totaal goed. Oké, en zijn er ook gezegd, vooral liedjes die blijven hangen? Zijn er ook liedjes blijven hangen, waar je toch een aantal dagen met ik noem maar wat? Altijd. Ja, en dat is natuurlijk niet alles in één keer. Misschien, tenminste, ik heb wel dat ik dus een keer een paar nummers doe en dan de dag erna weer een paar nummers. Dus, maar ik weer 's ochtends soms wakker gewoon met een nummer. En dan werd ze dat in ieder geval in de bovenste range zitten. Ja. Dus, ja. En was er ook nog een thema wat heel vaak teruggekomen is? Er zien veel nummers, er zien altijd nummers bij die ze heel dik terugheersen qua Vastenovens thema's. En er zien ook heel veel standaard dingen. En we proberen altijd, of tenminste ik probeer altijd te letten op nummers die er bovenuit springen. Die heel creatief zijn. Want dat maakt in mijn mening een goed Vastenovens liedje. Ja. En als ik nou volgend jaar weer vragen, en het zit er misschien al hongerd, zei je dan, loop maar even of... Dan moeten we dan bekijken. Maar in principe, ik vind het altijd leuk om te doen. Dus, Oké, nou namens CMC Live denk ik al hartstikke bedankt dat je dat allemaal wilt doen. En hopelijk zit er volgend jaar weer bij. Ja, graag gedaan. De Oudprinsen van Doospel zijn een van de debutanten dit jaar. Al deze heren zijn oertsprins geweest bij de Vlikkenstekers in het dorp aan de rand van de Piel. Al jaren wordt er veel gekalkt om een keer mee te doen met de liedjesovens. Maar het kwam er maar niet van. En uitgerekend in het jaar dat er geen liedjesovens is, hebben ze repertoire verdubbeld. Deze presentator zorgde voor de tekst en Peter Frankot van Pier en Stuf voor de muziek. Hier zijn vrucht de Doospelse Oudprinsen met de Kletsen en de Klatsen. De muziek is gestopt, alleen de glazen spullen op. De meeste zien hoes, maar voor ons is niets genoeg. Vind ieder de muziek en lopen nog eens rond. Van die kletsen en die klatsen loopt het water in de mond. Wat er op links nog stiert, dat is voor ons een gier. Hey, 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 hey. De kletsen en de klatsen, die goezen weer bijeen. Al die kleine bitjes hoor je ons nog op het been. Schudden en we schenken en kieken waar het geurt. De smaak vergeten met de nemen de buurt. De lemkes die gaan aan en die van ons die gaan ons toe. De tafel stiert al vol, dus we kennen nog veel. Schudden, wat we kennen, verreden weer nog blind. Het gevoel van vastelovens is weertje samen goed verdeeld. Wat er op links nog stiert, dat is voor ons een gier. Hey, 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 hey. De kletsen en de klatsen, die goezen weer bijeen. Al die kleine bitjes hoor je ons nog op de lijn. Schudden en we schenken en kieken waar het geurt. De smaak vergeten met de even weer de buurt. De oventje was lang, die de mekte grond met voeten op de vensterbank. Dan zien we nog wat klatsen stoor. De kletsen en de klatsen, die goezen weer bijeen.
die kleine bitjes je rosten op het eind. Verschillen en beschinken en kieken waar de kut. De smaak vergeten met en niet met de brut. Ja, ja, la, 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 ja, la, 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 ja, la, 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 la. Verschillen en beschinken en kieken waar de kut. De smaak vergeten met de smaak vergeten met de smaak vergeten met met niet met de En van de Oud-Prinsen van Doospel gaan we nog een angerclub en wel in de regio Parkstad. Deze club mensen viert dit jaar het 33-jarig jubileum. En vanaf het begin staat spas en plezier bovenaan. Oftewel, op een positieve manier er alles uithalen. En dat is deze groep, die zich de Renboogclub Haanderneemt, doet dat. Grootmeester Guus Stijnen zorgde voor de muziek en tekst. Hij is verrug, de Renboogclub Haander met Das is toch je gezicht. Door John, der Haus sich selbst geschminkt, maar so jet musste kennen. Kunt ihr mich unverwahrt so ganz hängen noch wende. Es selber war ganz stolz, wie schön dat dat hau je do. Maar mam sagt sich mich da nur ins eng Wort mit Ohren stor. Maar für de Fastelovend wurde jung geredet. So ne Kopf ist doch das Schönste, was besteht. Zwei Wechsel, zwei Wange, das ist lang noch je Sicht. Das kann mir ja juzieren, mit ins Kiez, das war dich. Gegen sind doch Spielung, dann lachst du dich kaputt. Du hast diese das Sage, je sich hat wie ein Aus Büro sitzt voll Botox, ja, die ist weil ganz besungen. Mit all die Silikone ist sie wie ein Laufendwung. Ein Sinde so viel Zeit steht sie bei uns warm für die Tür. Ein Set, ich bin die Bührfrau, anstalt sich warm an uns für. Maar für de Fastelovend ist sie all gerecht. So ne Kopf ist doch das Schönste, was besteht. Zwei Wechsel, zwei Wange, das ist lang noch je Sicht. Das kann mir ja juzieren, mit ins Kiez, das war dich. Gegen sind doch Spielung, dann lachst du dich kaputt. Du hast diese das Sage, je sich hat wie ein So ne zweite Kopf, doch kannst du lang Zücke. Ganze Wingen, nee, das geht nicht, doch nicht Lücke. Zwei Wechsel, zwei Wange, das ist lang noch je Sicht. Das kann mir ja juzieren, mit ins Kiez, das war dich. Gegen sind doch Spielung, dann lachst du dich kaputt. Du hast diese das Sage, je sich hat wie ein Zwei Wechsel, zwei Wange, das ist lang noch je Sicht. Das kann mir ja juzieren, mit ins Kiez, das war dich. Gegen sind doch Spielung, dann lachst du dich kaputt. Du hast diese das Sage, je sich hat wie ein Wort. Das je sich hat wie ein Wort, da steht die Räder Mooi gedaan. Waar ik ervan verstaan heb dan, hè? Ja, dat is prima. We gaan weer naar Noord-Limburg en komen uit in Helge. Deze dames en heren vieren dit jaar een 1x11 jubileum. En wat zullen ze tevreden terugkijken op al die geweldige liedjes. Ik denk aan Duit-Aliët Express, Ode aan de Sambabal en natuurlijk het Limburgs paspoort.
Dit jaar landt het vliegtuig met de vergistoerist gewoon in ons eigen provincie. Geniet van wat het leven brengt. Anne, Cindy, René en Rob zorgden zelf voor de tekst en de muziek. Hier is terug Alaf Airlines. Attentie, vlug AA11 opent zo de deuren. Laat gaan, laat het gebeuren. Een weekendje de route, het Limburgse cultuur. Het geleeg met energie, een schat en schoon natuur. Net voor en vaste lanken zat de schrok is ik kapot. De winkels dicht, musea toe, de kerkdeur knatsch op slot. Wat is zij aan de hang? Hij weet zich geen rood. Zelfs voor het VVV kan toestijden het dat op stroot. Het is gans gelangers als ze hij bedacht. Maar veel beter als verwacht. Laat gaan, laat het gebeuren. Geniet van wat het leven brengt. Laat los, met open deuren. Vier wat een dag voor dich bevindt. Het niet schema in de soep wat duizend dan. Maak er gewoon confetti van. Het is vastelovend, laat gaan. Beleef spontaan dit schoen bestond. Ziet land de grond bij dat bepeer, muziek der wiste weet. De vlag geoefend veel goed, geld groen gebouwen onverleefd. En mensen zijn er prachtig goed, is joeks in de kapel. De kroegen in mijn kammeren, ja dit beveelt hem wel. Het is goed voor dag en prol, brengt stemming in de bocht. De Gansenstraat is een museum in de open locht. Meer niks opnemers hult zich nog gebuuk. Volgend jaar komt de heet druk. Laat gaan, laat het gebeuren. Geniet van wat het leven brengt. Laat los, met open deuren. Vier wat een dag voor dich bedenkt. Lukt in schema in de soep wat duizend dan. Maak er gewoon confetti van. Het is vastelovend, laat gaan. Beleef spontaan dit schoen bestond. Mocht ze dich vergissen, gooi het water bij de wien. Limburg op zijn best, beleef ze voor wij samen zien. Laat gaan, laat het gebeuren. Geniet van wat het leven brengt. Laat los, zet open deuren. Vier wat een dag voor dich bevindt. Lukt in schema in de soep wat duizend dan. Maak er gewoon confetti van. Het is vastelovend, laat gaan. Beleef spontaan dit schoen bestond. Het is vastelovend, laat gaan. Beleef spontaan dit schoen bestond. Dankjewel. Het is maar een klein stukje van Helge naar Echel. En dan komen we natuurlijk terecht bij Robert en bij Sander. Twieren voor wie de vastenavond heilig is. En zoals dat iedereen kan zien, werd je onder touw zeentje oog van onze leven hier. Iedere 4 zaal en kerk en gemeenschapshuis in Echel ingezengeld. Sander laat je in elk geval zien dat er weinig verschil is tussen zengelen en ramenwassen. Hij is in terug met de tekst en de muziek van de mannen zelf, de Badjakkers. Wie ik als kleine krumel mietloos wegske kreeg. Halleluja. Met een tamboerijntje toen zoek ik het leeg. Halleluja. De 4 zaal was het paradies dat hij de prins gesticht. En ieder dansmarietje was een engelke voor mij. Vastelovend is mij heilig, ik vier
gewijde liefde deilig. Echt kier op kier op kier. Dit is vast het werk van een hoerige macht. De hemels geluk nog ons Limburg bracht. Holdera, holdera, in de gloria. Ik voel me goed verkoren en doe het missiewerk. Halleluja. Geen hosties meer wel hossen, de kroeg is mijn kerk. Halleluja. Niet rieken en geen zang, doch van wordt niemens blij. Nee, ik verkondig een gebod, je zult flink feesten. Vastelovend is mij heilig, ik vier en vier en vier. Is gewijde liefde deilig, echt kier op kier op kier. Dit is vast het werk van een hoerige macht. De hemels geluk nog ons Limburg bracht. Holdera, holdera, in de gloria. Dichte huur bij deze beleving echt niet toe. Wel gewoon ik geregeld op een knie. Nog vastelovend is me heilig. Ik vier en vier en vier. Die is gewijde, liefde deilig. En kier op kier op kier. Vastelovend is me heilig. Ik vier en vier en vier. Die is gewijde, liefde deilig. Echt kier op kier op kier. Dit is pas het werk van een hoerige macht. De hemels geluk nog ons Limburg bracht. De hemels geluk nog ons Limburg bracht. Holdera, holdera, in de gloria. Holdera, holdera, in de gloria. Dank u wel. De badjakkers. Maar liefst 71 hoerigheden verschenen er de komende 30 seconden in Bieltje. Met zoveel graasvreters was het natuurlijk onmogelijk om een coronaproof filmpje te maken bij het plaatsnaambord van de Graashoek. Daarom zijn ze op zoek gegaan naar het juiste podium. Maar het lopen met grote groepen levert met de huidige maatregelen natuurlijk gezeik op. Ze stond te springen voor op te treden. De prinsen en de oldprins van de Graashoek. Ik heb de echo, echo, echo van Vastelovend in de kop. En met de echo, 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 door kon ik met slopen en stoor ik weer op. En de echo, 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 de echoot echt non-stop. Dit doet mij in de oren en gaat mij in de kop. De Vastelovends echo, hulp niet op. Wat bossen vuur en nog een stappen niet vergeten. Want gij de tap gaan als de rondje wordt geroepen. Open, open, open. We vinden het gar niet erg een shotjes weg te tikken. Wat denkt ze merken als ze wakker wil ze kukken wie een boei. Oei, oei, oei. Ik heb de echo, echo, echo van Vastelovend in de kop. En met de echo, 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 door
besloot. Oet, oet, oet. Ik heb de echo, echo, echo van vastelovend in de kop. En met de echo, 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 toch gewoon ik met slopen en stoon ik met op. En de echo, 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 de echo trekt non-stop. Dit doet mij in de oren en gaat mij in de kop. De vastelovens echo, hulp niet op. Weet ze het zelf echt niet meer? Wordt dan de echo kier op kier? Dan kent ze met 10 vastelovens voor de rij. Ik echo meestal zoene zwets. En soms dan dolle kwads en klets. Maar de echo mindert gaat niet slecht. Ik heb de echo, echo, echo van vastelovend in de kop. En met de echo, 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 toch hoor ik met sloppen en stoor ik weer op. En de echo, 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 de echo trekt non-stop. Dit doet mij in de oren en gaat mij in de kop. De vastelovens echo, hulp niet op. Wat gij nog steek op dinsdagochtend nog de laatste keer al af. Dankjewel, mannen. Pim en Chantal pakten zich een aantal jaar geleden samen en dat het sowieso een succes zou worden. Dat was voor iedereen duidelijk. Behalve muzikaal talent beschikt het duo ook over een stel goeie hersens. Want in een aflevering van Quizelen op L1 worden de mannen van de Toddenzak ingemaakt. Of zit dat wat meer over de Toddenzak? We gaan in ieder geval genieten van een muzikaal talent. En dat doen ze met het liedje Voordat het morgen is. Pim en Bert Lenders zorgden samen voor de tekst. En samen met Jeroen Lenders maakte Pim de muziek. Hier zijn we terug, Pim en Chantal. Ga mee naar de kroeg, eindavond voor de boeg. Op weg naar ongeschreven zinnen. Vul geen tinteling en niet herinnering. Het allerbeste gaat beginnen. Lees in die ogen waar ik lang op heb gewacht. En die hoofdstuk van dit boek weer nog bewaard. Voordat het morgen is, wordt er een nieuwe roken gemaakt. Geschreven, diep gedrukt. Deze oven is volmaakt. Voordat het morgen is, kriegen we meer dan ooit gedaan. We schrijven samen deze droom. En vastelovensnacht. Zien we op het plein gezellig doen bijeen. Stond weer bands met eind te zingen. Zinnig heel onverwacht en leuke leven lach. Ken ik gewoon de weer niet vingen. Lees in die ogen waar ik lang op heb gewacht. En die hoofdstuk van dit boek weer nog bewaard. Voordat het morgen is, wordt er een nieuwe roken gemaakt. Geschreven, diep gedrukt. Deze oven is volmaakt. Voordat het morgen is, kriegen we meer dan ooit gedaan. We schrijven samen deze droom. En vastelovensnacht. Wow, oh, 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 oh. Zorg dat ze van deze momenten niks meer mis. Want het leven is wie een boek, waarvan ze niet weet wanneer het oete is. Het morgen is, wordt er een nieuwe roken gemaakt. Geschreven, diep gedrukt. Deze oven is volmaakt. Voordat het morgen is, kriegen we meer dan ooit gedaan. We schrijven samen deze droom. En vastelovensnacht.
eerste was. Dankjewel. Jullie ook. In ene keer was ze door vorig jaar, Soes uit Hulsberg. En het schoon is, ze is er nog steeds. Ze omschreef zichzelf als jong, enthousiast en vol pit en niet te bang om de tent op een kop te zetten. Dit jaar gaat ze er ook weer rap, ja niet rap erachteraan, maar rap naar de top. Met de tekst van Marijke Gezen en Mark van Mullenkom en de lesgenoemde zorgje ook voor de muziek. Soes met Piraten uit het Zuiden. Rood-geel-groene vaart, de Maas die wiezelt de weg. Je kunt fikken, shop gaat in iedere kroeg, daar brandt nog leeg. Nog wekenlang alleen maar liggen, flesje post. Gooi je weer nu samen alle trossen los. Weer zijn piraten, hoe het zie je, trekken rond met een lach. Zoeken naar de schat, het leefste dag en nacht. Weer zijn piraten, hoe het zie je, en nu 4 dagen lang op jacht. Trek je toch steek op van top naar top, veroveren door Bandstad. Piraten, hoe het zie je, aan de markt. Hey, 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 hey. Die kanongedruis, is het weer alle hands aan dek. Gooi de kastelein, kom bij, dan zijn we weer op de juiste plek. Als hij die volle vaten voor ons aan lief slot, zullen veel voorlopig niet de boot in kom. Weer zijn piraten, hoe het zie je, trekken rond met een lach. Zoeken naar de schat, het liefste dag en nacht. Weer zijn piraten, hoe dat zie je, en nu 4 dagen lang op jacht. Trek je toch steek op van top naar top, veroveren door Bandstad. Piraten, hoe dat zie je, aan de markt. Weer graaien, weer snaaien, verwinken, klinken, drinken. Weer dansen, weer schansen. Dan blief ik om, kennen elke golf doorschoon. Weer zijn piraten, hoe het zie je, trekken rond met een lach. Zoeken naar de vaste lovenschat, het liefste dag en nacht. Weer zijn piraten, hoe het zie je, trekken rond met een lach. Zoeken naar de vaste lovenschat, het liefste dag en nacht. Weer zijn piraten, hoe dat zie je, en nu 4 dagen lang op jacht. Trek je toch steek op van top naar top, veroveren door Bandstad. Piraten, hoe dat zie je, aan de markt. Weer een bezier van die tot de jaring wordt gebracht. Dankjewel Soes. Dan gaan we weer even naar de reclame en zien we zo weer bij je terug. Dit programma werd mede mogelijk gemaakt door Schakens Licht en Geluid, Reporterstore.nl, Monewanders, Steenouwerij, Lavoveniers, Marlstone Music, Limburgseartiesten.com, Schrobbelair, Garagepoorten Limburg, Verishoor Patricia Kremers Zuid-Nederland en cadeauwebshop Fries.nl. Welkom terug bij de finale van CMC Alive 2022.
4 jaar op rij en de winst in 2019. Dat kan maar over 1 artiest gaan en dat is natuurlijk Stefan Wolter. Zoals hij vorig jaar al zong, volgend jaar zien we er weer. En hij is er ook weer. Maar zoals je kunt zien, wel wat minder uitgeslopen dan andere jaren. Want Stefan is onlangs vader geworden. Maar ondanks die slopeloze nachten wist hij toch in oktober van het afgelopen jaar het Wierter Liedjesconcours te winnen. Mark Boumans en Ronald Moerne zorgden voor de tekst en muziek. Hier is terug Stefan Wolter met Mier Vastenavond. Als die dag weer gewoon beginnen, kruipt jij kriebel bij mij binnen. Je de werk voor wind aan het waaien. Mijn gemoed dat kaartje me lol. Ik moet lachen, drinken, zingen tegelijk. Maar dat geeft niet, kijk, de tijd zet me te kiek. Ik wil meer vastelovend, het kan me echt niet gek genoeg. Meer vastelovend, kijk verzinder nooit op. Laat je lol de klokjes kloeten, blijkt me geen oor in een kwartier. En heb ik een dag voorbij genoten, over dat merken weer. Vastelovend moet je delen en dan gier je het nooit vervelen. Dat je carousel maar draaien en doet je glazen nog eens vol. Maar er is één ding, daar leg ik me niet wanneer. De rest te kort aan vastelovend, ik wil meer. Ik wil meer vastelovend, het kan me echt niet gek genoeg. Meer vastelovend, ik verzin er nooit op. Laat je lol de klokjes kloeten, blijkt me een oor in een kwartier. Heb ik de dag voorbij genoten, over dat merken weer. Ik wil meer zachte hermeniekes op de stroot. Ik wil 22 flinke verlies in de rood. Ik wil meer schoon verklaarde mensen, dus komt je mee. Ik wil meer vastelovend in de knatsvol café. Meer vastelovend, kan me echt niet gek genoeg. Meer vastelovend, kijk verzin er nooit op. Laat je lol de klokjes kloeten, blijkt me een oor in een kwartier. Heb ik de dag voorbij genoten, over dat merken weer. Doorts me meer gekke knauwel aan een buffet. S'nachts pakken confetti in hun bed. Laat je lol de klokjes kloeten, blijkt me een oor in een kwartier. En heb ik de dag voorbij genoten, dan doen we dat merken weer. En heb ik de dag voorbij genoten, over dat merken weer. Deze dame zat haar eerste muzikale stappen op de Blage Liedjesmiddag op Ruiver. Ze woont nog steeds in deze miljoenenstad, maar de windbuils hebben deze creatieve tekstdichteres richting de wortelenpin in Blerik geblazen. Ze bedankt je op een prachtige muzikale manier de vastenavond alles in 2019. En 3 jaar later geniet je er nog steeds van. De tekst is afkomstig van Fred van der Boogaard en Hai Gerrit zorgde voor de muziek. Hier is terug Marina Klaassen met Door genieten wij van.
Zal het pekske nog passen? En zal het mij nog staan? Dat is even winnen. We zien weer op de been. Het moet weer kunnen, boeten en binnen. Lekker doen wie jij. Vul de linten in de loop. Al die drie, dat was genoeg. Maar er komen nieuwe blije. Vul die ook zo ernstig geliefd. Ja, de toon maakt de muziek. Brengt de schoonste nieuwe melodieën. Daar geniet ik zo van. Het wilt weer dansen en springen. We zien het niet verliefd. Maskers, trutten en hutjes. Alles is versierd. We stonden erop te springen. Gaten in de lucht. De huis bij ons niet aan te dringen. We kregen nooit genoeg. Vul de linten in de lucht. Al die drie, dat was genoeg. Maar er komen nieuwe blije. Vul die ook zo ernstig geliefd. Ja, de toon maakt de muziek. Brengt de schoonste nieuwe melodieën. Daar geniet ik zo van. Nog een snoetensoep. Als het een beetje vloekt, dan wil dit eerlijk voor een heel goed jaar. Vul de linten in de loop. Al die drie, dat was genoeg. Maar er komen nieuwe blije. Vul die ook zo ernstig geliefd. Ja, de toon maakt de muziek. Brengt de schoonste nieuwe melodieën. Daar geniet ik zo van. Dankjewel, daar genieten we ook van. Kos Erger is een toeterclub uit Kapel en omstreken. En Kos Erger is hot, want overal waar dat ze komen vliegen nog de Spaanse pepers om de oren. Maar vooral met de vastenavond zijn ze niet te hooien. Elke zondag werd er gerepeteerd onder leiding van Iris. En als ze dan klaar zijn en het voor geen meter liep, kunnen ze nog altijd terugvallen op haar naam. Het Kos Erger. Gert Reinders is de tekstschrijver en samen met Jacques Geerlings zorgt je voor de muziek. Hier is vrucht de Spaanse peper van Kos Erger. El pimiento. Het ganse Yorkie is te huren. Doe besprook, doe ergens niet dat geld. Ik heb zo'n niet kuren. En dat weet ik wel. 3 dagen lang dan zit ik lekker in mijn vel. Wat met vastelovend, dan passeer ik snel. Met vastelovend zien we niet te hooien. Dan weten we precies wie dat het moet. Wie dat kunt, dat volgedreek hier rooien. We hebben een Spaanse peper in de. En als de tijd dan is gekomen, dan ga ik in het Spaans verklein. Weg met al dat slomen, thans begin ik zwijg. Schud het met mijn billen, kunt u zoen naar mij. Die kunt me dan vertellen. Man, wat bestigheid. Met vastelovend zien we niet te hooien. Dan weten we precies wie dat het moet.
weten we precies wie dat het moet. Wie dat kunt, dat ook een reekje rooien. Met vaste loven, dan gaat alles vlot. 3 dagen lang krieg niet meer zo kapot. Met de Spaanse peper in de. Dankjewel, Kos Erger. En daar bedoel ik niks mee, hè. Kos Erger. Zo, dames en heren, dat waren de 20 finalisten en de 3 covers. En dan weer het tijd om de eerste prijs uit te gaan reiken. En daarvoor schakelen we over naar de bühne. Daar staan Jeroen en Chantal al klaar. Ja, de CMC Clip Trofee, daar gaan we her. De winnaar, die is tot stand gekomen door te stemmen op Facebook. En er waren maar liefst 4 clips waar ze tussen moesten kiezen. Dat was de hele mooie clip van Man & Pack. Dat waren de Todezek. Dat waren Bjorn en Mieke. En dat was Brufmar. En uiteindelijk hebben de stemmers toes bepaald dat Bjorn en Mieke gewonnen hebben. En de makers van de clip, die wil ik even naar voren halen, samen met Bjorn en Mieke. En dat is Compagnie Gourmet. Nou, van harte gefeliciteerd samen. Gaat heel veel stemmen. Ja, nu zijn we samen al heel erg benieuwd natuurlijk wie het uitziet. Bjorn en Mieke, het podium is voor u. Niemand kost mij ooit zeggen dat de wereld even stil zou staan. Niemand die mij uit kost leggen dat het leven even dicht zou gaan. Maar in ons hart zal een ding opengaan. Zo blijft de vaste loven bestaan. Vanavond gaat alles open. Vanavond zien wij niet te stoppen. Vanavond gewoon wij niks lopen. Vaste loven, nooit meer gesloten. Alles wat wij nou beleven, het maakt niet uit hoe klein het ook is. Alles wat dit ons kan geven, het brengt ons wat wij hebben gemist. Want in ons hart zal een ding opengaan. Zo blijft de vaste loven bestaan. Vanavond gaat alles open. Vanavond zien wij niet te stoppen. Vanavond gewoon wij niks lopen. Vaste loven, nooit meer gesloten. Al was de sleutel even kwijt, nou is het toch zo wie. Er is nog niks verloren, geef liever medeworen. Maak ons vaste loven lopen. Vanavond gaat alles open. Vanavond zien wij niet te stoppen. Vanavond
Ja, natuurlijk ook de bokaal overhandigen. Ik heb hem al een keer gehad. Chic dat je eerder Jos een videoclip maakt, dat de crew zo'n videoclip maakt. Ja, dat zijn natuurlijk altijd de mensen die dat doen. Maar geen moet lachen op beeld. Ja, wij proberen inderdaad, we zien gewoon onszelf op beeld. Maar uiteindelijk inderdaad alle credits nog Compagnie Gourmet. Want uiteindelijk, dat zien de mannen die het... We kunnen vanzelf van lachen van die jongens. Die het allemaal het werk doen. Dus nee, top. Dankjewel. Nou, vastelovend samen. Proficiat. Dank je. Dankjewel. We got him. Haha. En na het uitreiken van de cliptrofee is het tijd voor de winnaar van de covertrofee. En daarvoor staan weer klaar Jeroen en Chantal. Ja, ik zou zeggen, kom je eens even naar voren her, alle kandidaten. Dat is namelijk de Randstaler, alsjeblieft. Pierre en Jos van de Knuppelen en der Dusten. Ik heb het rapapa-envelopje met de uitslag. Een beetje spanning. Op nummer 3 is geëindigd. De Randstaler, met het is nooit te laat. Ja, de veermannen uit Ransel. Heel goed gedaan, jongens. Prachtige clip. Wij gaan naar de nummer 2. En dan zie ik met zwemmen en klimmen door Dusten. Ja, chic. Ja. Nog steeds een verrassing. Nee, helemaal geen verrassing. Met Tati Tati Tattoo, de winnaar van de CMC Live cover. Jos en Pierre van de Knuppelen. Proficiat, jongens. Even boksen. Uw trofee. Ja. Maar nu de beroemde vraag. Wat gij door her? Ik doos heb al. Van de spanning. Zo van de spanning heb ik doos gekregen. Maar dit is wel een geweldige trofee. Ik heb hem nog niet gezien. Jos, als kijken. Deels heb tegen Schwanvurg. Dit is ook de helft van mij. Ach, dat is een Schwanne. Prachtig. Nou, en ik zie dat je het prijskaartje nog aan de muts hebt hangen. Gaat je dat nu terugbrengen? Of we nog terugbrengen, hebben we geleerd. Goed, laten we... We wisten niet dat van zoiets zou komen, dus we brengen hem terug. Laten we het hiermee afsluiten. Mijn tante Tru, die wil zo graag een tatoeage. Tati tati tattoo, gaat nog op tijd, dat deed dat zelf in zijn garage. Tati tati tattoo, op een arm, of op een been, of op de botsen. En deed ik echt geen pijn, een beetje jeugdmachine, doe mocht zich niet aan kratsen. Wilst je een jou, of een kemiel, of een kanarie? Of liever een hart, een kat zonder start, dat geeft allemaal. Ik maak dich al, van groot tot klein, in alle kleuren. En geef dich garantie tot de deur. Tattoo, tattoo, tati tati tattoo. Mijn tante Tru, die wil zo graag een tatoeage. Tati tati tattoo, ga nog op tijd, dat deed dat zelf in zijn garage. Tati tati tattoo, op een arm, of op een been, of op de botsen. Het deed ik echt geen pijn, een beetje jeugdmachine, doe mocht zich niet aan kratsen. Zeg, heet dat machine, ik wil een knie op een van mijn borsten. En Geer met zijn snoet, precies op mijn doet, dat lukt niet toch wel. Met wel lang tijd en in zijn ei een flinke wortel. Het is nu geen tattoo, maar een toetoe, toetoe, toetoe. Tati tati tattoo, mijn tante Tru, die wil zo graag een tatoeage. Tati tati tattoo, ga nog op tijd, dat deed dat zelf in
in zijn garage. Tati-tati-tatoe, op een en of op een been, of op de batsen. Het deed de gek geen pijn, een beetje jeugdmachine, doe mag zich niet aan krassen. Tati, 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 tatoe. Mijn tante Tru, die wil zo gek een tatoeage. Tati, tati, tatoe, ga nou nog tijd, dat deed dat zelf in zijn garage. Tati, tati, tatoe, op een en of op een been, of op de batsen. Een beetje jeugdmachine, doe mag zich niet aanpassen. En dan hebben we de prijs voor de clip. We hebben de winnaar bij de coverguides. En nou weer het pas echt spannend. We gaan kijken Wim de winnares, of zijn het er misschien wel meer. Wim wint dit jaar het origineel bij deze editie van CMC Live 2022. We gaan kijken waar dat Chantal en Jeroen ergens zijn. Ik hoop wel in Limburg. Kom er maar in. Ja Bas, dankjewel. Kom er maar in. Ja, ik kan niet verklappen. We gaan zo meteen naar binnen. Nu staan we nog boet. Ik ben Nederlijn. Chantal, Robert is bij ons. Chantal, we zijn op weg naar de winnaar. We hebben alles bij ons, maar voordat we naar de winnaar gaan. Ik heb zich misschien de top 3. Nummer 3, nummer 2. Ja, eerst nummer 3 dan doen. Ja, misschien herkennen mensen al een beetje waar we zijn en staan ze op verkeerde been. Maar nummer 3 met een super chic nummer. De prins en oud-prinsen van Graashoog. Ja, de nummer 3 en Graashoog. Hoe zitten we? Ja, daarom zeg ik al. Kijk eens goed, kijk eens goed. We zitten een beetje in de regio. Graashoog, heel even kijken. Ja, van de nummer 3 hebben we natuurlijk, voordat we bij de winnaar zijn, want dan kom je steeds korter bij de nummer 2. De nummer 2, ja, dan gaan we weer een beetje van deze plek weg en dan komen we uit in Wiert. En nummer 2 is geworden met Bonjour Mark Kruithuizen. Ah, Mark, nummer 2, supergoed. Ja, leuk. En dan gaan we naar nummer 1. En nummer 1 kreeg niet alleen deze berg, kreeg niet alleen in de bokaal, maar dan ga ik hier even naar Robert, de Marlson Music Check. 2 vragen, Robert. Vraag 1. Werd zich bij Mum en Mummie zijn? Nee. Oké, belangrijke vraag. Nummer 2. CMC Live 2022 ga je door. Is doorgegangen. We staan op het punt de winnaar bekend te maken. En een van onze belangrijkste doelen is om de creatievelingen, de schrijvers en de uitvoerende enthousiasten te houden. Om Limburg te voorzien van al die prachtige nummers. De check gaat aan 3 dagen aan zo'n winnaar. Nu 2 jaar corona, hoe belangrijk is dat? Heel belangrijk dat we vooral liedjes blijven maken. Want uiteindelijk is de cultuur in Limburg erg belangrijk. Niet alleen voor de liedjescultuur, maar de vakantie vastelovenscultuur. Dus we moeten gewoon liedjes blijven maken. En of dat nou regionaal is of plaatselijk, dat maakt niet uit. Muziek moet we blijven maken. Nou, dat is precies wat we ook proberen te bereiken daarmee. En wat fijn dat Marlson Music de check wilt overhandigen aan de winnaar. Hoe met zie het komende jaar, het komende liedje, bij je in de studio mogen komen opnemen. Ja, ik ben heel benieuwd, want ik weet niet wie de winnaar is. Dus ik geloof me ook verrassen. Nou, we gaan het zien. We gaan die langzaam naar binnen. We gaan naar een geboel over de artiesten naartoe gelokt hebben met behulp. Je zult het dadelijk zien. We weten ook niet wat ze aan het doen zijn. Ik probeer achterlangs te kijken wat we zien en waar we terechtkomen. Want ik ben hier nog niet naar binnen geweest. Zie je ook, hè? Je moet Huksje zien. En dan zijn we gelijk in het zicht, want we gaan richting de winnaar. Hier binnen is er de vergistoerist. We zijn bij de winnaars. De winnaars van CMC Live 2022. Ze staan daar, ze schrikken zich van. Alaf Airlines, het gewonnen! Wat leest er niet? Ja, dat is zo geregeld dat we hier kunnen overvallen. Ik heb voor dich de beker. En ik heb aan dich. Dat is een verrassing. We hebben Robert Loze met de Marlson Music Check. Kom even bij elkaar. Nee, maar probeer een beetje een bubbel. Ik moest natuurlijk niet de cold B komen. Maar van harte gefeliciteerd. En ik zie echt dat er super verbaasd zit. Ik word net zo verbaasd, want ik wist ook niet wie hier komt weten hoor. Dus
super, maak toch vooral komende vastelovend een chique vastelovend van, op een andere manier. Maar zeker een leuke vastelovend en laat verhopen dat voor volgend jaar samen een heel leuk liedje kunnen maken. En zo tenminste bij ons in de studio zouden willen opnemen. Fantastisch. Ja, dankjewel. Alsjeblieft. Ja, Oh mijn god. Nou, dan kun je wel nog deze, daar mag je houden. Daar angeren we de volgend jaar netjes terug. Dankjewel. En we hebben sinds 2-3 jaar voor een oorkonde voor de schrijvers. Maar ja, we hebben bij de inzending gekeken. Daar zit gewoon alle airlines op, hè? De winnaars van CMC Live 2022. Alle airlines. Over verrassingen gesproken. En dan kom je toch heel even de voor staan. Want normaal gesproken dan gaat de presentator weer over het winnende liedje aankondigen. Dat werd ook nog niet weer gewonnen. Hè? Dus we doen het van hier uit. Door de winnaar aankondigen, het winnende liedje. En dan aansluiten met CMC Live 2022. Dus we gaan nog één keer kijken naar de vergisteris van Alava Airlines. Een weekendje de route, get Limburgse cultuur. Het gelegen energie en schat en schoon natuur. Met voet en vaste lanken zat door schrok is ik kapot. De winkels dicht, musea toe, de kerkdeur knatsch op slot. Wat is zij aan de hang? Hij weet zich geen rood. Zelfs voor het VVV kan toestijden het dat op stroom. Het is gans gelangers als ze hij bedacht. Maar veel beter als verwacht. Lot gewoon, laat het gebeuren. Geniet van wat het leven brengt. Loop los, met open deuren. Vier wat een dag voor dich bevindt. Het niet schema in de soep wat thuis dan. Maak er gewoon confetti van. Het is vastelovend, loop gewoon. Beleef spontaan dit schoen bestond. Muziek der wiste weet. De vlag komt veel goed, geld groen gebouwen komt verleed. En mensen zien dat prachtig goed is, joeks in de kapel. De kroegen in de kammeren, ja dit beveelde wel. Het is goed voor dag en prol, geen stemming in de bocht. De Gansenstraat is een museum in de open locht. Meer niks opnemers hult zich nog gebuuk. Volgend jaar komt de heet terug. Lot gewoon. Laat het gebeuren, geniet van wat het leven brengt. Loop los, met open deuren, vier wat een dag voor dich bevindt. Lukt niet schema in de soep wat thuis dan. Maak er gewoon confetti van. Het is vastelovend, loop gewoon. Beleef spontaan dit schoen bestond. Ze dich vergissen, gooi het water bij de wien. Limburg op zijn best beleef ze waar wij samen zien. Laat gewoon, laat het gebeuren. Geniet van wat het leven brengt. Laat los, zet open deuren. Vier wat een dag voor dich bevindt. Lukt geen schema in de soep, wat thuis het dan. Maak er gewoon confetti van. Het is vastelovend, lot gauw. Beleef spontaan dit schoen bestond. Het is vastelovend, lot gauw. Beleef spontaan dit schoen bestond. Dit was de editie 2022 en we kijken al vooruit naar 2023, want dan is het jubileumjaar van CMC Live. Om het helemaal af te sluiten, ga ik nog een aantal mensen bedanken. Uiteraard carnavalsmuziek.com, de organisator van CMC Live. Alle voorjuryleden, de juryleden van de Cliptrofee, fotograaf Antoine Bongers,
medewerkers van TV11 en Schakens Licht en Geluid. En hopelijk zien we elkaar volgend jaar weer in een bomvolle zaal. Vast een avond samen. Dit programma werd mede mogelijk gemaakt door Schakens Licht en Geluid, Reporterstore.nl, Monewanders, Steenouwerij, Laafhoveniers, Marlstone Music, Limburgseartiesten.com, Schrobbelair, Garagepoorten Limburg, Verishow Patricia Kremers Zuid-Nederland en cadeauwebshop Fries.nl.